Voor landbouw. Oh, meneer Van den Berg. Ja, meneer Van den Berg. Ja, ons kan het vanmiddag voor u uitkrijgen. Die adres is? 31 Jeskeland. Ik verstaan, ja. Hoe ligt dat? O ja, ik reken ook, dat is die beste. Ja, goed, ja. Binnen en buiten. Goed, ja. Meneer ja. Poel, Goed, ja. verschoon mij, meneer Poel, maar u moet hier die nummer alsjeblieft dringend spellen. Ja, nee, helemaal waar. Ja, goed. Goed, dank u. Tot Bel ziens. 1, 2, 1 een zakken windpompen. 1, 2, 1 een zakken windpompen. 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1, 2, 2, 2, 1. Centrale, 2, 1, 2 alsjeblieft. Hallo, Spoggenpoel. Ja, het is recht, maar hoe het hier geweest. Hallo. Kan ons iets voor u doen? Maar u heeft ons gebeld. Oh, een zaak wat? Een zaak, ik denk het was een zaak, een windpomp. Wordt dus mogelijk, ons specialiseren in windpompen. Fijn, heeft hij bij hem voorraad? Oh ja, de zijne. Zo, dan verkoop je windpompen. Natuurlijk, daarvoor is ons hier. En is je windpompen goedkoop? Spotgoedkoop. Hoeveel wil je gratis? Wel, net ook maar alsjeblieft, een grafische zaak met u nooit bespreken. Moet niet weggaan, net niet aan. Goed, ja. Spokkie, deze kerel wat windpompen wil verkopen, goedkoop. Fijn, deze kerel wat windpompen verkoopt. Kijk, Poelie, neem je jullie oproep en houd die vent aan een lijntje. Dan luister ik wat jouw kerel aanbiedt. Wat vang je nou aan? Ik hou maar een leentje. Praat met die vent. Hallo? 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 Ik verstaan hier heel wat windpompen om te verkopen. Natuurlijk, heb ik. En wat is uw prijs? Wel, wat is hier gewillig om te betalen? Dat kan er niet duidelijk zijn. Ik zal eerst die zaak met mijn vernoot moet bespreken. En dan zal ik je dadelijk terugbellen. Zeg me even wat is je nummer? Het is Spoggenpoel 212. Spoggenpoel 212. 2. Wat even zeggen, je nummer? Spoggenpoel 212. En je verkoopt windpompen. Ja, dat is het. Hoeveel wind en hoeveel pompen? Oh, Spoggie, hierdie kerel beweert snaaks weer. Hoeveel wind en hoeveel pompen? Je wil dus aan mij windpompen verkopen. Maar je vernoot wie windpompen verkoopt net. Oeh, zo. Mama, Spoggie, mama. Hallo? Spoggenpoel plaatsdienst hier. Nee meneer, ons vliegenskapen vergeet niet. Ons komen er dadelijk scheer. Ja meneer, ons komt nu. Tot ziens. Poelie, ons is amper vergeten mijn Oost-Duitse schapen te gaan scheren. Hoe scheren mijn schapen? Man, dat is makkelijk. Je neemt naar de groot scher en je snijdt al die bollen af. Marie! Ons gaan net van de Oost-Duitse schapen scheren. Ons zal heel lang wegblijven. Goed, meneer. Goedemorgen. Goedemorgen. Wat kan ik voor u doen? Ons wil graag een dubbelkamer hebben. Voor hoe lang? Oh, zo voor een week of 2. Denk je, kan het recht krijgen? Ik denk zo. Hoe lijkt het met nummer 13? Eerste klas. Ons is niet bijgelovig. Teken alsjeblieft die register. Hier is die sleutel. Nee. Heb je enige bagage? Ja, 2 aankomen in elkaar. Ik zal hulle laten halen.
Wat is die name? Ek is Brand, hy is Borrelli. Albei van Johannesburg. Dankie. Die kamer is reguit in die gang af. Die tweede deur aan die linkerkant. Die bagasie kom nou. Dankie. Dis vir 'n jouwe gevrekte plek wat jy gekry het, né? Toe ons uit Johannesburg uit weg is, het jy vir my gesê dat jy op die spoor is van 'n groot ding. Maar hierdie gat, dit moet 'n geweldige groot ding wees om te maak dat die vername Jacobus Brand sy stadsgeriewe prysgee, om hier in die platteland te kom verrot. Daarom my tas is 'n kaart. Alle tyd te maak het op die tafel oop. Voordat my oorlede vader ons groep maatskappye gestig het, was hy 'n prospekteerder. En in die loop van sy rondswerwe het hy hierdie wêreld deeglik deurgekamp. Toe ek onlangs deur sy ou papiere vroetel, vind ek dat hy omtrent 30 jaar gelede goud in die Rykstad-omgewing ontdek het. Maar wat helpt dit jou? Nu amalgamated grawe al jaren daar goed. En in die Duikerfontein-omgewing het hy ook goud gevind. En daardie gebied het ek onder opsig. Maar wat heeft dit nou alles te doen met ons rondswerwe hier in die Gopse? As jy na hierdie kaart kyk, sal jy verstaan wat ek bedoel. Hier is Rykstad, waar daar alreeds 'n myn is. En hier is Duikerfontein, waar my pa 30 jaar gelede ook goud gevind het. En hier tussen die twee lê Spoggenpoelwil. Dat klinkt nogal moeilijk. Nou, wat is jouw plan? Ek het vasgestel by die akteskantoor in Pretoria, daardie middelste blok behoort aan 'n trust, gestig deur die oorspronklike Spog en Poel. En die buitewyke behoort aan die huidige meneer Spog en Poel. Ik zie. En nou wil je uitvinden hoe hierdie trust beheer wordt. Presies. En dan gaan bring ons 'n besoek aan die plaaslike twee hoofkokketore, meneer Spog en Poel. Poelie, ek sal voor begin jy agter en gouer klaar. Weg. Wat wil jy? Allee, man, is belangrijk. Jy kan mos sien ek is besig. Wat wil jy? Wil jy 'n goed wyn koop? Goed koop. Goed my. Nie so hard praat nie, man. Spoggie, wil ons 'n goudwyn koop? Goedkoop. Nie nou nie, ek is besig. Nie nou nie, hy's besig, miskien later. Goed, miskien later, né? Kan jy asseblief vir my sê waar die stadsklerk se kantoor is? Sy kantoor is in die stadskantoor, net deur daardie portaal. Oh, dankie. Maar hy's nie daar nie. Oh, en waar is hy dan? Hy's hier. Hier? Waar? Hier. Ek is die stadsklerk. Oh, wie is die stadsklerk? Mag ek 'n saakie met u bespreek? As dit offisiële dorpsbesigheid is, dan moet jy my in die offisiële stadskantoor spreek. En as dit net inligting is wat ek wil hê? Dit kan ek miskien vir u hier gee. Wat wil jy weet? Dis 'n saak die Spoggenpoel Trust. Ek verstaan die dorpsraad beheer die Spoggenpoel Trust gronde. Huh? Ek wil graag 'n stukkie grond van die trust hier. Waarvoor? O, vir 'n fabriek. Watter soort fabriek? Maar op hierdie stadium maak dit mos nie saak nie. Wat ek graag wil weet is, hoe moet ek te werk gaan om 'n stuk grond van die trust te huur? Dit kan ek nie vir u hier sê nie. Hoekom nie? Hier is ek die hotelklerk. En hier hanteer ek net hotelsake. Wat u wil weet, is dorpsake. En dorpsake kan ek met u net in die stadskantoor bespreek. Maar kan jy nie eers vir my sê wie die huur of aankoop van die grond moet goedkeur nie? Is u seker, u sal niemand vertel dat ek dorpsake in die hotel bespreek het nie? Natuurlijk. Ek sal nie 'n woord sê nie. U beloof. Ek beloof. Volgens die testament van wyle meneer Spoggenpoel mag geen trustgronde verkoop of verhuur word sonder die goedkeuring van die trustees van die Spoggenpoel Trust in hulle hoedanigheid as burgemeester en onderburgemeester van Spoggenpoel nie. Werklik. En wie is die burgemeester en onderburgemeester? Meneer Spog en Poel natuurlijk. Spog en Poel. Baie interessant.
Baie dankie, meneer die stadsklerk. Nee, hier niet. Hier is ek maar net meneer Penlegger, die hotelklerk. Oh, ek verstaan. Dankie. En nou? En nou gaan kuier ons vir die burgemeester en onderburgemeester. Je bedoelt sommer 2 vleer met 1 klap. Nee, sy liewer 2 skape gelyk skeer. Jou kant op. Jou kant op. Nee, jou kant op. Nee, jou kant op. Jou kant op. Kijk hier. Echt zo'n vast. Die kan het niet op. As u 'n lopende rekening wil open, moet u asseblief hierdie vorms invul. En natuurlik 3 handtekeninge. Is u van plan om lank hier te bly? Dit hang af. Die Brand het baie belange. Hy is maar net hier om so 'n bietjie rond te kyk. Hier is hulle, juffrou. Ek hoop hulle is in die hak. Ja, dankie, maar u het vergeet om die bedrag in te skryf. Ag, ekskuus tog, juffrou. Kom ons maak dit maar 300 pond. Ek hou nie daarvan om so baie geld saam mee rond te dra nie. Juffrou, wanneer verwag u meneer Spoggenpoel terug? Binnekort? Ek hoop so. Ek wil hulle vreeslik graag ontmoet. Het lyk vir my hulle is die spul waarom alles hier draai. Ja, hulle is. Meneer Spog en Poel is 'n instelling in hierdie dorp. En met al hulle snaakse klein maniertjies, het almal hulle tog lief en kom byna almal vir advies na hulle toe. Ek gee nie om wat hulle in Australië doen nie. Ek is glad nie geïnteresseerd in die gewoontes en metodes van Argentinië nie. Dit gaan my nie aan wat mense in Nieu-Seeland maak nie en ek stel nie die minste belang aan die prosedures in Griekeland, China, Turkye, Zimbabwe of Timbuktu nie. Ek is 'n Afrikaner. Ek is hier in Suid-Afrika. Ek boer al vir die laaste 15 jaar met skape. En in al my jare van ondervinding het ek nog nooit so 'n misdaksel van 'n skaap gesien nie. As dit die manier is waarop hulle dinge oor see doen, dan boer ek maar liever op die boere manier. Wel, meneer, Wel wat? Daar is skaap. Wat van daai skaap? Ons probeer om te sê, maar... Wat? meneer, wil jy ons praat? Wat praat? Wat ons probeer om te sê... Wat probeer jy om van my te sê? Stop! Ik weet niet waarom je zo lawaai niet. Lijkt me je beseft niet wat ons voor jou gedoen heeft. Nie. Ons heeft jou ponden bespaard. Daar die wol wat ons van die schapen afgesneden, zal je onmiddellijk contant in die zak brengen. En als die prijs van wol steekt aanstaande jaar, dan krijg je dubbele scheersel met dubbele profijten voor elke schaap. En als die wolprijzen niet opgaan, nie, dan is daar die wol wat ons laat achterblijft van hoge waarde, want dat het gegroeid in verleden jaar te prijzen. Wil jij misschien schaapvlees kopen? Goedkoop. En wat het hulle toegedoen? En toe open hulle 'n lopende rekening en hulle eerste deposito was 300 pond kontant. Hoeveel heb je gezegd? 300 pond kontant. Sê dit weer. 300 pond kontant. Sê dit weer. Maar meneer Poel het u my dan nie gehoor nie. Ja, ek het maar klink so mooi. 300 pond. En wat het hulle nog gezegd? Hulle het gesê dat u die spul is waarom alles hier draai. Natuurlijk, natuurlijk. Ja. En verder? Hulle het gesê hulle sal later terug wees om u te spreek. Fijn. Dank je, Marie. Fijn. Spoggie, dink net 300 pond kontant. En as hulle 300 pond hier in die bank kan sit, dan moet hulle nog baie ander geld hê. Ek wens ons kan 'n bietjie daarvan in die hande kry. Albertus Poel. Is jij bezig om oneerlijke dingen te denken? Wie ek? Maar Spoggie, ek kan nie so dink nie, al wil ek. Ek het maar net gedink 'n bietjie van daai geld sou baie handig wees vir die Spoggenpoel busmaatskappy of die Spoggenpoel steenmakery of miskien vir die Spoggenpoel sementfabriek of miskien vir Spoggenpoel. Albertus Poel. Ik skaam mij voor jou. Om te denken dat je andere mensen zijn geld wil hebben. Als je niet eerlijk kan denken, wil je hierdie kantoor uit als ik high finance bespreek.
En wat is high finance? Dus wanneer je andere mensen zijn geld op een eerlijke manier van hulle afneemt. Dus high finance. Meneer de Brandt in Borelli wil u graag spreken. Spot. Ik is Brand. Borelli. Voel is die naam. Weet ik kennis. Aangename kennis, meneer Brand. Aangenaam, meneer Poel. Zeg maar. Dank u. Wel heren, onze studiedienst. Meneer Spoch, ik is die voorzitter en besturende directeur van een financieringscorporatie in Johannesburg. En ik zal nu sommer dadelijk met die deur in de span. Meneer Borelli en ik is bijzonder ingenomen met die industriële vooruitzichten van hierdie district. En derhalve was het natuurlijk noodzakelijk dat ons die meneer Spoch en Poel spreekt. Natuurlijk, ja. Natuurlijk. Naar mijn mening is het die plicht van stedelijke financiers om voor die nationale voordeel die onontwikkelde mogelijkheden van die buitenwijken te exploiteren. Stem je niet samen? Natuurlijk, natuurlijk. Decentralisatie en streekontwikkeling, dit is die moderne neiging. Die saamgedromde industriële warboel is het ding van die verleden. Ons moet uitbreiden. Ons moet die natuurlijke bronnen ontwikkelen. Ons steden is oorbevolkt. Ons moet die mensen daar wegnemen. En dan die industrie naar hulle toe brengen. Hier op die platteland waar die voedsel geproduceerd wordt. Dit is die beleid wat ik van plan is om te volgen. En dit is die beleid wat ons allemaal behoort te volgen. Nou, waarom is ons hier? Om te doen wat u gekomen bent om te doen. Precies. En waar is daar een betere plek om een begin te maken als hier in Spochenpoel wil? Hier hebt u alles wat die moderne fabrikant nodig heeft. Water, kracht, arbeid. En wie anders kan die gemeenschap naar een grotere en betere toekomst leiden als die vooruitstrevende twee personen in hierdie kamer. Natuurlijk, natuurlijk. Ja, natuurlijk. En hoe kan ons hier helpen om geld te beleggen in Spochenpoel? Meneer Spoch, ons zou graag een stuk grond wat aan die dorpsgebied grenst wil kopen of huur. Grond met volle mineralenrechten, in geval als we elkaar steenkool ontdekken. Dat is jammer, meneer Brandt, maar dat kan ons niet voor u doen. Nie. Maar waarom niet? Die testament van die stichters. Maar u hebt daar iets gezegd omtrent die testament van die stichters. Die stichters. Stichters. U ziet, toen hulle oorleden is, het hulle al die grond aan die dorp gemaakt. En zonder die speciale toestemming van die burgemeester En die onderburgemeester. mag daardie grond niet verkoopt worden of voor enige soort mijn gebruikt wordt, zelfs niet als een steenkoolmijn. Goeie genigtig, maar waarom dan niet? U ziet, hulle hou niet van mijnen. Nie. Die reden is dat toen meneer Albertus Poel slechts 5 jaar oud was, het in een gat geval waar de prospecteerder gegraven is en hij zijn sleutelbeentje gebreekt. En toen hulle gezegd, gaten is gevaarlijk en geen mijnen wordt toegelaten. Maar als die toestemming van die burgemeester en onderburgemeester verkregen wordt, Ik vrees dus bij onwaarschijnlijk. U ziet, ik is de burgemeester En ik is die onderburgemeester. en ons zal altijd handelen volgens het testament van die stichters. Die stichters. Precies. Dat is verstaanbaar. Maar wat omtrent die grond buiten die dorpsgebied? Die is aan ons bemaakt. En is daar enig iets wat belet dat de mensen op uw grond graven? Daar is absoluut niks wat die belet om daar te graven. Nie. Op voorwaarde natuurlijk dat u niet gaten maakt. Ik vind dit alles baie interessant. In ieder geval is ons glad niet geïnteresseerd in mijnbouw. Om die waarheid te zeggen, weet ik niet hoe die gesprek daarop afgestuurd is. Wat ons nou graag wil heren, is een optie op zo wat 20 akker industriële grond naby die dorp. Ik denk dit kan geregeld worden. En dan wil ons huis zijn. Een ordentelijke huis in die dorp wat kan dienen als verblijfplek zowel als kantoor. Dat is eigenlijk net tijdelijk, voordat ons begint bouwen. Denkt u dit is mogelijk? Meneer Poel, huizen. Hij zegt, je bedoelt die een daar niet ligt. Ja, die huis te koop leer. Dank u. Nou, hier is onze eerlijke zaakje. Aangename woning, noordelijke uitzicht, voorkamer, eetkamer, ingang, portaal, 3 slaapkamers, KSB op een volle akkergrond. Wat denk jij, Borelli? dat klinkt voor mij nogal goed. Hoeveel kost het? Zal 2000 pond te veel wees? Wacht. Laat het aan mij oor.
Ik weet hoe met om te werken. 2000 pond. En je weet die dak lek. Plink, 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 pond. Ach, nee, ou spokkie. Dit is niet 1000 pond weg. Maar ik zal vrijgevig wezen voor jou 1025 pond betalen. 1025 pond. Ja. Dat is voor jou vermeerdheid. Maar ik zie je wat ik zal doen. Ik geef je afslag voor die dak. 1900 pond. Hoor nou voor 1900 pond. Met het dak wat lek. Verstopte rioolpijpen. Kranen wat niet werken. Nou goed, ik herken die riolering is niet wat het moet wezen. Maar wat daarvan? Wat daarvan? En je wil hem meneer Brandt die moet je honderden ponden betalen voor pijpen wat niet. En lekker. Rijdt niet. Ons beste aanbod is 1050. Maar meneer, alsjeblieft, is al jullie strijd dan nodig? Is ik of is ik niet jouw eendomsagent niet? Ja, maar... Nou, je niet hieruit. Eendomsagentschap is ons bezigheid. Waar was ons? Nou, je hebt gevraagd wie 1900 pond en ik zei nee, 1050. En wie beurt is het nou? Die jongen. Goed. 1500. 1200. Ik weet niet wat jij zei, maar mijn laagste cijfer is 1200. Maar dan sprak ik echt gezegd 1200 pond. Oh, nou dan stemmen we zo in. Nou ja, 1200 pond voor een aangename woning met noordelijke uitzicht op een halve akkergrond. Op een halve akker. En wat betaal je mij op een volle akker? Op een volle akker... niet een penny meer is 2000 pond. Maar Pully, dat is wat ik je oorspronkelijk gevraagd. Is het? In elk geval, je kan niet verwachten om dit te krijgen zonder om eerst daarover te strengen. Niet waar? Goed, dan is het afgehandeld. Dank je meneer Poel. Dank je meneer Spok. Ik ben blij dat jullie nou weer gekomen, meneer. Wat is die prijs? Ik zal een check geven voor die hele bedrag. Nou, alles wat hij voor u gedaan heeft, wil u onze check geven. Wil je niet meneer Brandt check ontvangen, niet? Zeker, maar ons wil liever een verband hebben. Ja, je ziet ons het langklaas verband gehad. Meneer, laat dus alsjeblieft nou jullie zaak afhandelen. Wat is die prijs en wat is die termen? Ons het besluit 2000 pond. Ik zal 50 pond contant nemen en een verband voor die balans. 50 pond is het. Dank je. Van uw gesprek leek af dat daar een paar verbeteringen aangebracht zal moeten worden. Wanneer je daarover bekomen in die spoggelpoolorganisatie soldaat voor zorgen. Maar ons stoot om commissie voor die bezigheid waar die ons verbrengen. Ons het huis verkoopt. Dat is recht, ja. 50 pond. 50. Commissie. En die verbetering zal 50 pond bedragen. 50 pond? Wel, meneer, alles is in orde. Ons gaat voor een paar dagen Johannesburg toe. En intussen kan u beginnen met de reparaties. Goed, meneer Brandt, laat alles aan ons liggen. Hammerman. Hammer? Bobbejan. Hallo, hoe gaan we eens Bobbejan. Ja, Bobbejan. Wat doe jij? Kom nou, dat is belangrijk. Kan je niet zien, ik is bezig. Je goed mijn kop. Goed kop. Goed mens. Spokkie, hij wil onze goudmijnkop. Goedkoop. Niet nou niet, man. Ik is nou bezig. Nee, nou niet. Hij is nou bezig. Misschien later. Goed, later. Kijk of die ding verstopt is. Wat maak je nou? Ik heb gezegd, je moet kijken of die ding verstopt is. Als Spokkie, hoe kan ik zien of je het verstoppen als ik niet daarom kan kijken? Nee man, hoe kan je nou die soort ding kijken? Je moet water door die pijp laten lopen. Ja, Wat de joest! oh, Spokkie, eigenlijk niet meer. Die vader. Hier rijden niet. Ja, je snapt. Kom naar onderin. Dan trek je die waterslang als ik om je krijg. Want met die pijp daaronder schoon uitspoelt. Heb je hem doorgetrekt? Ja, Spokkie.
Nou ja, goed. Hier kom ik. Alhoewel ons met twee idioten te doen hebben, kan het niet zo makkelijk wezen. Hierdie buitenwijken behoort aan Spoggenpoel. En omdat hulle burgemeester en onderburgemeester is, beheer hulle die binnenwijken. En ik wil al twee. Aan meneer, wat jij dit in die handen gaan krijgen is om voor Spoggenpoel uit te kopen. En hulle mag niet verkoop nie. Dus daar zit jij. Maar ik verstaan hulle beheer net die dorpsgronde, die die feit dat hulle burgemeester en onderburgemeester is. Nou, wat heeft dit daarmee te doen? Wel, gaan hulle dan voor die rest van hulle levens burgemeester en onderburgemeester blijven? Dominee, tenzij, Wat is dit nou? daar van een verkiezing wees in Spoggenpoel wil. Een verkiezing in Spoggenpoel wil? Ja, ik ga staan voor burgemeester en jij wordt onderburgemeester. Jij zal nogal moeilijk met de gouden ketting om jouw nek. Het is niet om mijn nek wat ik die goud wil hebben, niet Salome, dat is aan mijn zak. Als je nou zeker je weet wat je alles moet doen. Dus zeker wat kan weer zo Spoggie? Nee, ik is niet helemaal overtuigd niet. Dat gaat eerst weer voor mij een beetje wat je alles moet doen. Wil ik met die stoop, die draadjes en die koelkast connecteren. Dat is recht. Net 3 dingetjes. Dat behoort je niet lang te nemen. Ik moet eerst terug aan het kantoor. Als je nou, Spoggie. Waar is het? Wat is het nu? Ik zie je zeggen wat er gebeurt. Je eerst te zitten slapen en je werk te doen. Als Spoggie, ik heb eerst mijn werk afgemaakt. Oh, zo. Nou, kom eens gaan kijken wie het recht te doen is. En wat is het daar? Dit was een groene. Ik kom zo doen. Ik heb jammer uit, Spoggie. Het helpt niet nou om jammer te wezen. Je zal 2 dagen lang hier bezig. En meneer Brandt is binnenkort hier. Die stoop is recht. Dit is die Zuid-Afrikaanse uitzendcorporatie. Die heeft geluisterd naar Springbok Radio. Met die volgende slag van die gong zal het precies 1:30 wees. Hij is verkeerd. Dit is Als ik die mond opmaak, zal ik zeker een kerkorgel worden, hè? ja, ik bedoel niet. Kom hier, Joost. Kom hier, En wat van die juffrouw? Nou, zoals ik vroeger zei, zal mevrouw de Tooi voor onbepaalde tijd hier blijven. Maak het alsjeblieft voor haar zo geriefelijk als mogelijk, dan moet je onkosten ontzien. U kan op ons staat maken, meneer Brandt. Ons zal ons best doen. En waar zal u en meneer Borelli thuis gaan? Ons het huis gekoopt. Dus Hakie, heb je die Spog en Poelkantoor gebeld? Oh ja, meneer. Juffrouw Marie zei die burgemeester en onderburgemeester. Ik bedoel, meneer Spog en Poel zal nou hier wees om u te ontmoeten. Van die burgemeester gepraat. Ga je morgenochtend om 10:30 in die stadskantoor wees? Meneer Borelli en ik wil je komen spreken en zaken hebben die dorpsbezigheid. Zeker, meneer Brandt. Dat kan geregeld worden. Hallo. En hoe hou je van jouw kamer? Is dat nou jouw smaak? Jammer, Salome, maar is die best op je ogenblik. Ons vriend het daarom beloven om dit hier zo geriefelijk mogelijk te maken. Ach, doe maar wat. Ik ging niet om zo'n dikkie te lijken, die zaak. Goedemorgen, goedemorgen. Morgen, morgen, welkom. Morgen, meneer. Hè? Morgen, juffrouw. Ontmoet mijn privaat secretaresse, mevrouw de Tooi. Meneer Spog, Aangenaam. meneer Poel. Aangenaam kind. Wel, meneer Rijs, hij is klaar. Alles in die
is net om die hoek, ons kan sommer stap. Laat mij u om de eerste te wezen met je verwelkom naar uw nieuwe verblijfsplek. Dis een aardige versoek, meneer. Ons het geen kiezerslijst om aan nie te wys nie. Maar meneer die stadsklerk, is dit nie 'n bietjie eigenaardig om nie 'n kiezerslijst te hê nie? Nie hier in Spog en Poel wil nie. U sien, ons het geen verkiesing nodig nie. Ons het nog nooit 'n verkiesing gehad nie. Maar hoe stem u dan vir die dorpsraad en dan die burgemeester en onderburgemeester? Stem? U is nou in Spog en Poel wil. En solank as wat Spog en Poel wil bestaan het, was die burgemeester nog altyd 'n Spog en die onderburgemeester nog altyd 'n Poel. Net die twee here is nog ooit genomineer. En daar ons dorpsraad net uit die twee here bestaan, was dit nog nooit nodig om te stem nie. Wel, meneer die stadsklerk, u kan dadelijk aan die werk springen en 'n kiezerslijst opstel. En baie gou ook. Ach, meneer, ek kan nie die doel daarvan sien nie. Doel daarvan? Spog en Poel wil gaan 'n verkiesing. Ek sal die nuwe burgemeester wees. En hy die onderburgemeester. Maar 'n Spog was nog altyd burgemeester en 'n Poel nog altyd onderburgemeester. Wat is hierdie nuwerwetse idees van dorpsraadsverkiesing? My pa sê 'n Spog was nog altyd burgemeester en 'n Poel nog altyd onderburgemeester. Wat wil hulle nou aanvang? Ek het nog nooit in my lewe van so iets gehoor nie. Maar 'n Spog was nog altyd burgemeester van Spog en Poelwil. Maar een Spog was nog altijd burgemeester van Spog en Poel wel. En 'n Poel was nog altyd onderburgemeester. En een Poel was nog altijd onderburgemeester. Het ons al ooit een verkiezing nodig gehad. Al die gepraat over verkiezing. Wie wil nou een verkiezing hebben? Als ik inga, dan zou ik niet weten wat om daarmee te doen. Maar wat is een verkiezing? Die publiek kies deur middel van stemme wie hulle wil hê op die dorpsraad en die dorpsraad kies dan die burgemeester. En die onderburgemeester. Natuurlik ook die onderburgemeester. Maar het wordt baie makkelijk te wezen, ons is baie populair hier. Ek stem saam, maar in 'n verkiesing word die populariteit bereken deur die hoeveelheid stemme wat die kandidaat ontvang. Die een met die meeste stemme word dan gekies. Maar dat is nog makkelijk. Allemaal zal voor ons stemmen. Mense sal nie vir u stem tensy u hulle vra nie. U moet hulle almal oorhaal. Hulle sal nie vir u stem net omdat u 'n gawe persoon is nie, maar ook omdat u die regte persoon is vir die ampt. Dit behoort ook maklik te wees. Ons doen dit al lank genoeg. U hoef nie vir my te oortuig nie, meneer Poel. Dis die kiesers wat u moet oortuig. Ons moet 'n hele verkiesingsveldtog beplan. Spog en Poel assurantie. Je wil die brandweer hebben. Dan bel alsjeblieft op je rechterfoon. Je skuur is aan die brand. Wel, ik kan het niet helpen, niet? Ons beantwoord brandweeroproepen alleen op die brandweerfoon en niet op hierdie een. Bel dus alsjeblieft die rechte nummer. Nummer 131. Je moet leren om dingen behoorlijk te doen. Daarvoor is al die telefoons hier. Meneer Spog, u sal nie stemme kry as u so met die mense praat nie. U moet teenoor almal beleefd en hulpvaardig wees. Hallo, Spog en Poel assuransie hier. U wil die brandweer hê. Ek is jammer, maar u is op die verkeerde spoor. Maar moenie u daaroor bekommer nie, dis meneer Poel wat u praat. En ons is hier om beleefd te wees. En moenie vergeet nie, stem vir Spog en Poel. Nou, wat kan ek vir u doen? Die skuur is aan die brand. En u wil hê dat die brandweer dit moet blus. Nou, wat is uw naam? Moenie u bekommer nie, meneer Smit. As u die brandweer wil hê, sal u die brandweer kry. Dit maak maar 'n deeltjie uit van die groot Spog en Poel diens. En moenie vergeet nie, stem vir Spog en Poel. En was ek nie nou graag en beleefd nie? Ja, maar onthou daar's 'n skuur aan die brand. Zeg recht, Poelie, weg is ons. Maar Poel, daar is de brand. Hai, wat maken ons hier? Ons gaan 'n vuur blus. En hoe is ons hier gekomen? Ons het gehardloop, ou Spoggie. Er is tegen een paal afgegleid. Nee, ou Spoggie. Maar je weet met een brandweerman moet altijd tegen een paal afglijden.
Ja, is goed. Nee, ja, toe kom. Hey, waarheen ga je nou? Ons gaan een 4 plus. En waar is je hoed? Jammer, Spoggie, ik kom nou. Is er die brand? Ja, heb jij ons gebeld? Natuurlijk heb ik jullie gebeld, maar goed mensen. Ja, doe maar, blijf maar kalm. Dat is een paar dingetjes waar ons moet weten. Ja, maar die vuur, die plek brandt Ja, uit. doe maar, daar is het tijd voor alles. Eerst moet die officiële vorm ingevuld worden. Een duplicaat. Nummer 1, van en voorname van eienaar, schrijf een blokletter. Dus jij, jouw van en voorname? Smit, Petrus, Stefanus, Niklas. Ach, gauw alsjeblieft man. Kan jullie dit niet later van mij krijgen? Mijn skuur. S-M-I-T. Maak goed alsjeblieft man. Nee, maak zo goed als je kan. Petrus, P-E-T-R-E-S. Stefanus, S-T... Het helpt niet om nou ongeduldig te worden. Is die meestal eens zo bij je naam heb je? Dat is toch een Niklas ook? Maar man, ik kan je al die informatie later Je geven. kan niet, dat is regulatie. Wat is jouw adres? Plot 64. Plot 64. Plot 64. Kleinhoeve. Kleinhoeve. Spoggenpoelvul. Spoggenpoel. Want verstaan jullie nou niet, mijn skuur brandt en hoe langer hij brandt, hoe meer brandt hij uit. Ons weet het brand, anders zou ons niet geweest zijn. Om die waarheid te zeggen. Als je ons uitgeroepen naar een vuur wat niet brandt, zou dit een valse waarom geweest wat strafbaar is met zware boete. Volgens de regulaties van Spoggenpoelvul is zo'n vals alarm strafbaar met een boete van 50 pond of 3 maanden harde pad. Je ziet wat je jou gespaard hebt, je werkelijk op 4 dagen. Ja, maar mijn skuur? Hoe is die spier aan jou? Handel ja weer. Ja. Ja. Is die plek verassureerd? Natuurlijk is het verassureerd, maar gauw man. Die plek is verassureerd? Ja, ik heb het verleden week verassureerd. Die spier is verassureerd en jij die vermeerdheid om je brandweer te doen. Besef je het niet? Om een vuur te blussen, zo'n schuur wat verassureerd is, zal 20.000 gallon water nemen. En 20.000 gallon water kan een groot stuk land besproeien waarop daar groente en voer geplant kan worden voor die dieren. Geen water, geen voer en geen groente. En honderden stervende kinders op die dorp die smacht naar een beetje kost en melk. En daar die uitgedorde stuk grond verloor al zijn topsoil. Stadig kruipt die woestijn nader. Dat is een verschrikkelijke storm. 1, 2, 3, dat is donga. Dat is 2 donga's, 3 donga's. En nooit weer zal er daar een stukje grond, een stukje voedsel geplant kan worden. Mensen lijden honger, duizenden van hen. Het is honger. Dat is een vleestekort. En hoe komt het? Hoe komt gebeuren hierdie dingen in Zuid-Afrika? Omdat mensen zoals jij ons laat watermoorden op een schuur wat verassureerd is. En bij wie is je verassureerd? Bij Spog en Poel natuurlijk. Alsjeblieft, mensen, alsjeblieft, mijn skuur. Ik stem niet samen met jou. Ons verkiezingsvelddag moet helemaal anders zijn. Geen werving niet, geen toespraken niet. Geen gezoen van balen niet. Ik ga een krachtige manifest opstellen. Je recht, Salome. Schrijf, hier kom ik. Maar wacht so 'n bietjie. Is daar nie sekere vereistes nie? Moet 'n mens nie vir 'n sekere tydperk in die te woonagtig wees nie? Maar ik weet, maar hulle het nog nooit een verkiezing gehad nie. Hulle weet niet eens wat die vereistes is nie. Nou, waar was het? Oh ja.
Die manifest van Brandt en Borrelli. Spoggenpoelwil is ver achtergelaat in die ontwikkeling wat rijkdom en voorspoed en moderne geriewe naar haar naburige dorpen gebring het. En waarom? Door die ouderwetse beleid van die persone aan die bewind van sake. Luister asseblief naar mij. Moenie die tijd mos met lang manifesten nie. Niemand lees het toch ooit nie. Maar ek het het so mooi geskryf. En as elke kans wat ek ooit sal kry om iets wat ek geskryf het in druk te sien. Wil jy 'n skrywer wees? Of die burgemeester van Spoggenpoel wees? Ek wil weer burgemeester wees. En ek wil onderburgemeester wees. Goed, luister dan naar mij. Dwars deur die geschiedenis van die wêreld is mense gekies vir parlemente, dorpsrade en bazaarkomitees, nie deur die geskryf van lang manifeste nie, maar deur die geskit van hande, gesprekke oor 'n koppie koffie en die gesoen van babas. En hoe oud is die babas? Luister asseblief na my. Gaan uit en ontmoet almal in Spoggenpoel persoonlik. Vra hulle vir wie hulle gaan stem. Doen navraag oor hulle persoonlike bekommernisse en vra hulle hoe u hulle kan help. Geef hulle vermaaklikheid. Ja, dis reg. Geef hulle braaivleis en musiek. Kry 'n goeie orkes. Kry vir Hendrik Susan. Poelie, Marie is reg. Ons moet gaan stemme werk. En hoe kan ons dit beter doen as met 'n braaivleis en met Hendrik Susan? Kom, ons moet die mense gaan ontmoet. Ons moet hy stemme kry. Goed, hy Spoggie. En moenie vergeet om die babas te sien nie. Wie ek? Ja, en sorg dat u hulle nie bang maak nie. Doe maar, ek sal nie bang maak nie. Hulle sal my bang maak. Wil jy goudmyn koop? Goed koop. Nie nou nie, ek is nog besig. Nou goed, dis nog weer. Dag mevrou. Dag meneer, Ons wil graag weet vir wie u gaan stem in die verkiesing. wat het dit met jou te doen? Aan u stem vir Spog en Poel, Dis my besigheid. maar dit is my besigheid ook. O, en wat het dit met jou te doen? Ek is Spog van Spog en Poel. O, meneer, oh, ekskuus tog dat ek u nie herken het nie. Natuurlijk gaan ek vir u stem. My pa en my oupa het altyd vir Spog en Poel ondersteun en ek moet dieselfde doen. Goeiemôre, mevrou. Môre meneer? Het u 'n baba? Natuurlijk nie. Ek is nie eens getroud nie. Dis van Watson. Tot ziens, juffrou. Tot ziens. Baba. Baba. Goeiemôre. Goeiemôre mevrou. Kan ek iets vir u doen? Ons het hier kom spreken in verband met die verkiesing. Soen die baba. Wie? Ek? Ja, dis jou werk. Mevrou, wat 'n lieflike babatjie. Hy is altyd so vriendelik met babatjies, mevrou. Ek sou graag wou bly om met u te gesels verband met die verkiesing, maar ek moet regtig 'n paar inkopies gaan doen. Dit neem juis langer met die baba. We moet u nie daaroor bekommer nie, mevrou. Ons sal die baba vir u oppas. Doen gerus die inkopies op die gemak. Ag, maar dis baie gaaf van die meneer. Hy is baie stoet en ek is nou weer terug. Spoggie! Wat my keer nou? O, dit al. Maak gou eens, Spoggie. Haal jy so lank die doek af?
Hoekom is jy nou so skaam as met 'n seentjie? Ek wil hom nie, en hy sit hom neer, miskien wil hy 'n bietjie slaap. Mense wil ons nie heeldag vashou nie. Nou, Miskien is hy honger. hoe haal jy melk? Melk, goed uit, Spoffie. Spoffie, ek het sommer baie melk hier. Hoe lyk dit daar by jou? Hier kom niks weer nie, wat met jy? Net 'n minuut. Hier kom hy. Juffrou, zorg alsjeblieft dat hierdie drukwerk goed en deeglik gedoen wordt. Ons sal ons bes doen, meneer. Die manifeste moet aan mij bij die huis afgeleverd worden. En ons zal blijven als u kan regelen voor die opplak van die plakkaten. Met plesier. Tussen haakjes. Ik veronderstel, je weet dat hierdie voor jou is. Dit is baie gaaf van u, meneer, maar u behoort het nie te doen, nie. Nonsens, ik hou daarvan. Ontmoet je mij vanavond op diezelfde plek, diezelfde tijd? Graag. Tot dit later, nee? Dames en heren. Wat wil hy hê? Meneer Borelli het vir ons hulle drukwerk vir die verkiesing gebring. Wat? Ons hulle drukwerk doen. Ek wil aan niks van hulle raak nie. Wag 'n bietjie, Pauline. Besigheid is besigheid. Ons doen hulle drukwerk en vra hulle baie daarvoor. Weet nie, ons kan hulle drukwerk terughou tot dit ons eie gereed is. Ja, goed. Wat het hulle? Hier is hulle manifest. Voorspoed vir Spokkenpoelwil. Spokkenpoelwil is ver agtergelaat in die ontwikkeling wat rykdom, voorspoed en moderne geriewe na haar naburige dorpe gebring het. En waarom? Deur die ouderwetse beleid van die persone aan die bewind van sake. Hy is beledigend. Die ouderwetse beleid van die persone aan die bewind van sake. Ons moet ook 'n manifest hê. Dan gaan ons hom ook sleg sê. Asseblief geen manifeste nie. U vorder uitstekend met die stemmewerwing. Beloof my, geen manifeste nie. Nou goed, ek beloof. Hier is hulle plakkaat. Stem vir Brand en Borelli. En voorspoed vir Spokkenpoelwil. Ons moet ook 'n plakkaat hê. Nou wat gaan ons opsit? Stem vir die huidige burgemeester. En onderburgemeester. Ja, dis Ek het gedink jy sou 'n plakkaat wil hê. En daarom het ek toe hierdie een opgetrek. Daar's net. Stem vir ons. Spok en Poel. U kan ons vertrou. U ken ons. Jy ken my mos nie. Ja. Marie, jy's wonderlik. Dis net wat ons nodig het. Is dit nie, Pauline? Ja, dit is. En weet jy maar, die lekkers is lekker. Maar waar kry jy hulle? Meneer Borelli het hulle vir my. Borelli? En waarom gee Borelli vir jou lekker goed? En blomme. En blomme? En hy neem my uit. En neem jou uit? Is hy weer na Julio? Hy gee voor om te wees, maar ek weet hy wil net vriendelik raak met my om u besigheidsgeheime en verkiesingsplanne agter te kom. Ek slaat 'n gat was deur hom so laat. Stil. As 'n dame teenwoordig. Hoekom maak u nie ook soos hy nie? Hoe? Salome de Tooi, meneer Brandt se privaat sekretaresse, woon in die hotel. Raak vriendelik met haar, neem haar uit en probeer om hulle geheime by haar uit te vind. Hulle doen dit met my. Hoekom kan u dit nie met haar doen nie? Dis 'n wonderlike idee. Pauline, as jou nek en gaan gooi jou flikker. Goeiemôre almal.
Goedemorgen, sergeant. Goedemorgen. Ik hoop u is niet te bezig. Nooit te bezig om die politie te helpen, nee. Wat is die moeilijkheid? Volgens informatie is daar een baie gevaarlijke misdadiger met die naam van Jan Elsenburg hier in onze Westen. Daar is een beloning van 500 pond voor Huh? 500 pond, contant. Natuurlijk, altijd contant. Spokkie, heb je gehoord? 500 pond contant. Ik het gehoor, ja. Ga voort, sergeant. Daar is een beloning van 500 pond voor informatie wat ze leidt door de hechtenisname van Jan Elsenburg. Ik wil een paar plakkaten gedrukt hebben. Kan je dit recht krijgen? Had je die plakkaat al opgesteld? Ja, hier zijn 500 pond beloning. Jan Elsenbach. Gevaarlijke misdadiger. Bezoek door politie. Tree in verbinding met naaste politiekantoor als u hem ziet. Hij lijkt nogal gevaarlijk. Laat het dan ons door, sergeant. Als er nog heel wat verkiezingsplakkaten om te drukken, dan kan iedereen zomaar tezelfde tijd klaarmaken. Dank u. Dus dringend. En moet niet vergeten, sergeant, stem voor mij als burgemeester. En voor mij is onderburgemeester. U kunt op mij staat maken, meneer. Dank u, sergeant. Beste wensen met die verkiezing. Dank u. Dat is die grootste belediging wat ik nog ooit beleefd heb. Ik ga hulle dagvaar voor schadevergoeding. Hou op met lach. Kan ik hulle nie maar van die gras afmaak nie? Ons moet nie ons geen meer verloor nie. Hulle het hulle self net te veel skade aangedoen. En wat gaan het baat om hulle hoofd te neem? Ze gaan net die kissers kwaad maak. My advies is vergeet die hele ding. En nou verskoon my asseblief. Ek het 'n belangrike afspraak. Met wie het sy afspraak? Ik heb gezegd, ze moet bij Poel uitvinden wat ze kan. Dag meneer Paul. Wat het u daar? Hallo juffrou Saloni, ek het dit vir u gebring. Ek wou eers blomme gebring het, maar hulle verwelk so gou, en daarom het ek dit vir u gebring. Sodat ons vriendskap vir ewig sal hou op voorwaarde dat ek dit elke môre en aand waarde gee. Sal u nie sê nie? Dankie. Klontjie? Nee, dankie. Juffrou. Wat verkeerd? Niks. Ja, maar niks. Verskoon my dan ook asseblief. Wil je goed mijn koop? Goed koop. Nie nou nie, ek is besig. Miskien later. Goed, later. Nog nie, Nanny? Nee, regtig nie, dankie. Juffrou Saloni, ek dink u is wonderlik. Is dit? Ja, u is. Ek dink u is die wonderlikste dame wat ek nog ooit gesien het. U hare is so steenkool. U oë is so sterk. U gelaatspel is soos perskies. En u lippe soos kersies. Daar is net een ding wat ek van u verlang. En wat is dit? Wat kom soek brandendrele hier in Spoggenpoel? Ek het so gedink. U is glad nie in my geïnteresseerd nie. Net soos allemans. So gou as ek u vertel het wat u wil weet, sal u my verlaat. Nog nooit, juffrou Saloni. Het is glad nie so nie. Ek hou vreeslik baie van u, maar ek wil daarom graag weet wat maak brand. Waar kan ek sy privaat korrespondensie sien? Wie is vir u meer belangrik, meneer Brandt of ek? Ag, u natuurlik. Net u. Ek sou enigiets in die wêreld vir u doen. Regtig? Maar natuurlik. Ek wil so graag dat u die binnekant van daardie lieflike ou gebou van julle sien. Met plesier. Wat het julle alles daar binne? Wel, ons woon daar, ons kantore is daar, ons werkswinkel is daar, ons brandweer is daar, en allerhande ander dinge is daar. Onder die gebou is die brandkelder. 'n Brandkelder?
Dit klinkt geheimzinnig. Wat bere jy alles daar? Wel, die geld van ons bankcliënten, allerhande ou papieren wat ons van ons vaders geërfd het, allerhande assurantiepolissen en kaarten van transport. Dis interessant. Sal jy my regtig neem om dit te gaan ken? Vir al die kelders. Ek sal vir u wys wat in die gebou is, en ek sal vir u wys wat in die bankkelder is, en ek sal vir u enigiets anders doen. Maar wat sal u vir my doen? Dan gaan ek vanaand saam met jou braadvleis doen. Dames en heren, maak jezelf zo gemakkelijk als wat u kan en luister voor de volgende paar ogenblikken naar Hendricks de San en zijn orkest. dal en die dag is voorbij. Hoe dan roep je hart naar mij? Als die sterretjes blank en die zon al gezonk, hoe dan roep je hart naar mij? Mijn brandende hart maakt voor mij zozeer. Daarom vraag ik jou nou, ach zeg wanneer jij bij mij zal komen blij, om toch nooit niet te schijnen. Jouw hart roept steeds naar mij. Kom, laat ons dus niet een jaar allemaal boeren bij elkaar.
menselijke merries. Van wat belast me, ja, want de kat is die flaries. Als je die germetiek beginnen aanvoelt, raadpleeg dan maar een jong keer voel. Wanneer die dochters, ja, die stoutstes en die mooiste, verleidelijke tegen de fonkelende knippeltjes maakt. Verschoon die Eva's dan gerust een blinde hartstocht, want die helft van alle dromen blij maar toch. Als lieve bierman met zijn stemming uit die slaap houdt, met een doek van mij rij waar die nacht de steekt tot een Moskou. Gebruik hem dan maar als een vletende kanonkoel. Maar besoms is hem hoe vals of aan meneer Poel. Als hij wil weet wat hij moet wet, een lijn van verre. Twee hengsten wat ponden en shillings dat klinkt met de doel. Met dan gerust je hem de vrouwens en je ere. Of verre wat genoemd wordt spog en poel. Ja, stem voor ons. Geef me vooraan. Dat is spog en poel. O ja, o ja. Burgemeesters met een doel. Die wat lei aan zondes, laat blij je even konden. En kom stem voor spog en poel. Ja, stem voor ons. Geef me vooraan. Dat is spog en poel. O ja, o ja. Burgemeesters met een doel. Die wat lei aan zondes, laat blij je even konden. En kom stem voor spog en poel. En ons schreef lang, krachtige manifest. Dus wat willen we, hè? Kom. En met allemaal weer elkaar met zworen we weer. Stem voor Spoggenboel, moet niet vergeten. Ik ken ons, stem voor Spoggenboel. Morgen zo, stem voor Spoggenboel. We gaan niet opgepakt voor zo'n Barbie te winnen. Stem voor Spoggenboel, man. Kijk eens hoe gaan we aan elkaar. En we draaien nog een beetje. Ik ken ons. Stem voor Spoggenboel. Wat is stem voor Spoggenboel? Morgen niet. We gaan hier. We gaan door hier weer op. Als je geen Barbie winnen. Jullie verkiezingen steekt nog. Zo is ons kans zijn nul. Nou, wat gaan we ons doen? Als we de zekere kaart van transport in die handen krijgen. Ik heb voor zo ver gekregen om mij te beloven om mij in de kelder in te nemen. Maar als je een kaart van transport hebt, wat ga je daarmee maken? Dit zal niet de eerste keer wezen dat de kaart van transport veranderd is. Ik is later weer terug. Verschoon mij, meneer Spog, maar wanneer is onze uitslag weer? Jij en ik weer het nou al, maar morgenochtend zal de stadssterker voor ons kantoor aankomen. Alle voorspoed. Dank u, dank u, dank u. Maar moet niet schrikken. Ik is niet een speerder. En ik is ook niet van plan om voor die politie te zeggen dat je hier is. Wie is jij? Wat wil jij? Die erkens komt niet op aan. Ik wil hij je met een werkje voor mij doen. Doe het behoorlijk en je krijgt 500 pond voor je moeite. En ik help je om weg te komen. Hoe weet ik kan je vertrouwen? Wat kun je daarbij verloren? Goed, vaar je weg. En daar die straat is die Spog en Poelgebouw. Onder die gebouw is een kelder. En die kelder is daar allerhande papieren. Een van die leiders behoort kaarten van transport te maken. Ik, Jan Venlager, als stadsklerk van Spog en Poel wil, maak die uitslag van die dorpsraadsverkiezing als volgt bekend. Meneer Spog en Poel, 779 stemmen. Meneer Brandt en Borelli, 5 stemmen. Meneer Spog en Poel. Vrienden, ons dank u dat u voor ons gestemd hebt. En voor ons te stem, had u ook gestemd voor die stichters van Spog en Poel wil. Ons belooft om voort te gaan met die beleid van die oorspronkelijke Spog en Poel. En derhalve zal er zo min als mogelijk verandering teweeggebracht worden in Spog en Poel wil.
onderburgemeester is. Is het nou vir u gerieflik om mij die kelder te wijzen? Met plezier. Hier is die eerste weer. Mintig. Maar jullie wil zeker maken dat niemand hier kan inkomen, nee? O ja, een mens kan nooit te voorzichtig wees nie. Oeh, ik denk het is vreselijk, Sven. Ja, ik denk ook zo. Dit is mijn eigen idee. Oppas, wees voorzichtig, nooit aftrappen. Hoe komt? Is het stikken? Het is ons patente veiligheidsmiddel. Oeh, dit is interessant. Wij zien hoe dit werkt. Je ziet, als een inbreker of skelm aangestapt komt, dan weet hij niks. Hij weet niet onze de geheime veiligheidsmiddel niet. Maar hij komt helemaal ongeërgd en zet zijn voet op hierdie drempel en dan... Hij dist op die vloer. Oeh, dit is een wonderlijke idee. Uiteindelijk. Oppas. Nou ja, hier houden we ons allerlei goedes waarvan ik je vertel. Dit is een wonderlijke plek. Ja, zeker. Kijk maar, hier is je wel. Het is allemaal oud papieren en kaarten van transport. Al is nog een Hoog-Hollands geschreven. Wie is jij? Wat leer jij, hè? Ik moet daar die leren, wat zei het? Wie heeft jullie naartoe gestuurd? Hou je bek. Hij, wie kan je met dat zo praten? Oppas, hij lijkt gevaarlijk. Geef mij daar die leer. Hij is was. Je kan die lijn met plezier krijgen oor mijn dode lichaam. Kom, kom, kom. Stuur jou uit elkaar uit. Meneer Voet! Meneer Voet! De gevaarlijke misdadiger ready. Meneer Voet! Heb u dit gedaan? Ah, dat was niks. Hij heeft gauw zijn moesjes tegengekomen. Meneer Voet, ons liet dat voor u niet licht vergeten. En u weet natuurlijk dat u beloning van 500 pond verdient. 500 pond. Contant. Oeh ja, ja natuurlijk. Breng het maar voor mij wanneer je kans hebt. Goed meneer Voet, zo groot wel eens van. Kom kutje, kost niet meer. O, meneer Poel, ik is zo blij dat het voorbij. En nu moet ik ook rechtig gaan. Baie dankie voor alles. Tot ziens. Juffrouw de Toei, wat maak je hier en waar krijg je die leer? Meneer Poel heeft het voor mij gezien. Het hij? En waar is meneer Poel nou? Hij is nog onder in de kelder. Geef mij die leer en maak dat je hier wegkomt. En neem brand en Barelli samen met jou. Poelie, wat me keer?
van politie aan die 500 pond beloning toehandig. Goeiedag meneer. Spoggie, kijk. Spoggie, kijk, 500 pond. Contant. Wees mij waar. Ja. Nou. Wat nou? Goudmijn. Wil je hem koop? Goed koop. Wat er goudmijn? Grootste in Johannesburg. Hang af hoeveel? Hoeveel is dat? 500 pond, contant. Goed, 500 pond, contant. Wat bedoel je 500 pond contant? Ik kan je hem goed koop. Grootste mijn in Johannesburg. 500 pond contant, 100 pond een maand. Hier koopcontract. Zal het zo'n koop, Spoggie? Ik wil hem eerst zien. Vertrek. Hij lijkt eerste klas, maar ik wil hem nog eerst zien voordat ons hem koopt. Fijn, dat lijkt goed. Ticket. Contant. Geld. Hey! Hey, kom hier. Wat maak je nou? Hij is niet, die gaat af met ons geld. Maar een voet hier is niet zomaar een gewone gat. Hij is duizenden voet diep. En wat gaan we zo maken? Maar we wachten bij de andere end. Hier is. Spoggie, waar is het nou? Een 6000 voet onder de grond. 6000 voet? Maar dat klinkt vreselijk diep. Ja, maar zo'n halfpad naar de andere kant van de wereld. Zo, Spoggie, dat betekent, als we nog verder afgaan, dan komen ze halen met die wijze eilanden. Omtrent zo, Moelie. Ik wil nu eens terug huis toe.
Dit is een beetje donker, jongen. Ja, ik wens dat ik kerst ga. Kerst? Kerst? U wil kerst? Oh, Poelie, ik is blij je hier gekomen. Spogie, waar is ons? En ons al die jaren ons steeds vanmorgen in Spoggenpoel wil. Waar ik vet, ik het bananen ergens koela. Ja, ook pas mij toch gauw, ik word flauw. En we spelen kan hij lekker, lekker vrij. En door die waar je kan mij nog maar krijgen. Rustig staat die, het gaat die. Want zo gaan wij te feest aan Jelle deed verperreld. En voel zijn over altijd hier. Ja, wensen gaan en tomatie met vakantie. Want dan gaan wij te feest aan Jelle deed verperreld. En voel zijn over altijd hier. Wat jij goed, Winkel? Goed, kop? Nee, nou niet, man. Kan je niet zien dat ik is bezig nu? Goed, weet je nog beter? Oh.